We gaan uit Medemblik. We komen ze vol slijn uit mat. Spaar je nemen. Hak erin op. Stek erin op. Liekpoeden en man maar zwudden. Het is misschien even schrikken voor de toevallige toerist die deze dagen Kims wordt ondocht. Lokke genoeg, gaat het hier maar om een toneelstuk. De locatierepetities van Grutte Pier ben deze week uit aanzet. Maar dus wat een luguber tintje. De oorlog, de jaren. Ik lieken bij, een hoop lieken in het geval van Grutte Pier. Hij had Medemblik zo'n beetje uitmoeden. Hij had meerdere steden echt uitmoeden. En ja, daar gaat het hier in dit verhaal ik echt oer. Het stik wat speel op het plak dat Grutte Pier zelfs roem. De makkers willen daarom de omjouwing zo vol mogelijk bij het stik beloeken. Wij waaien hier, zou ik wat haast zien. We zijn hier al 3 jaar bezig met Kimswert. En wij zeggen ook, Kimswert en de peergroep mij zitten jaren deze voorstelling. En dat gebeurt ook. We hebben een kernteam van mensen hier uit het dorp en die denken in alles mee. Van parkeren tot de inhoud van de voorstelling. Dat is mijn akkerbeeldje. Ja, zonder die en de band ben ik krijg een lege kastanje. Kastanje? Ja. Op dit stuit repeteren alleen nog de haatrolspelers. Maar jongens is het een drokte van belang, dan komen er nog 10-tal oren bij. Die het malkoor een leger en een koor vormen. Zij hebben al enkele zwieren trainingen achter de rug, met een extra dimensie aan het stik. Wij willen dat vjochtje willen wij net uitbeelden, toch mensen niet maar elkaar zogenaamd gevjochten horen. En toch bijvoorbeeld fysiek bezig te wijzen, ziek is die eigen grens ook op. Wat kan ik fysiek op een gegeven moment nog aan? En wanneer is het voor mij te zwieren? Wanneer is het voor mij te vieren? En wat gebeurt er dan met mij? Tak een week tiesdje is de eerste try-out van publiek. Het is nou dus een kwestie van de puntjes op de i zetten. Het hield in beter, het hield in skinner, de dingen worden eruit halen. Dat we zeggen, goh ja, het is mooi, maar als we dat daar doen, dan kerst het daar net nog een keer aan. Dus dan misschien maar die eruit. Dus ik ben heel wat comprimeren, ontlietser maken en daarmee ik dramatischer te maken, volgens mij.